Partners van TVA Lifestyle zijn Goergen, Thermee 2000 en Intratuin. Welkom bij weer een nieuwe aflevering van TVL Lifestyle. We hebben vandaag een prachtig gevuld programma. Zo gaan we onder andere naar Thermee 2000 en naar Intratuin. Maar we beginnen vandaag met Goergenkeukens. Niet in de showroom, dat ziet u al. We zijn vandaag op 3 locaties. We starten in Amsterrade, gaan daarna naar Landgraaf en dan naar Heerlen. We zijn in een prachtige boerderij in Amsterrade. En jullie hebben deze keuken geplaatst, maar hoe begin je daaraan? De familie Arts, waar deze prachtige keuken van is, die zijn bij ons in de showroom geweest. En met het verzoek, Mark, kun je niet een keertje bij ons langskomen om even bij ons in onze woning te proeven, te voelen welke richting we uit moeten denken. Ik ben toen hier geweest. De ruimte was helemaal kaal, was helemaal gestript. En meteen toen ik hier de binnenplaats opliep, voelde ik al van, ja, hier hoort iets thuis wat niet al te strak moet zijn. En we zijn toen uiteindelijk uitgekomen op een Simatic in de Beaux-Arts-stijl. En de Beaux-Arts-stijl is de stijl, de New Classic, zoals het tegenwoordig genoemd wordt. Een beetje modern met klassiek gecombineerd. Je kunt het hier heel goed zien in de verschillende frontjes. Ze hebben daar een mix van gemaakt. 2 verschillende raamwerken, verschillende grepen, verschillende werkbladen. En daarnaast een heel fraai klassiek fornuis erin geplaatst. En ja, de klant, de familie Arts en wij zijn zelf zeer enthousiast over hoe dat de keuken uiteindelijk geworden is. Heb je specifiek voor deze richting gekozen zo? Uiteindelijk wel. De klant komt met een maatvoering. Dus we hebben zelf de maten opgenomen hier. En dan zie je meteen dat er achter jou een geweldige tuin is. Dus mensen willen ook een blik naar buiten toe. Een tweede vereiste was dat er een grote tafel in de keuken kwam. Waar minimaal 10 personen aan konden zitten. Dus we hebben alle mogelijkheden doorlopen. En uiteindelijk kom je tot het ontwerp zoals het hier staat. Voor dit. Ja, want het is een hele sfeervolle keuken. Hè? Er is ook echt een speciale reden waarom die zo eruit moet zien, toch? Ja, dat klopt. Dat moet je even aan de familie Arts zelf vragen. Oké. Jullie willen dus specifiek een hele grote tafel in jullie keuken. Ja, er zijn een paar redenen voor. We hebben een heel leuk gezin. Dus ik vind het heerlijk om aan een lekkere grote tafel te genieten van eten en van het leven. En daarnaast, toen we deze boerderij gekocht hebben, zijn we op het idee gekomen dat we iets meer moeten doen met deze boerderij. We hebben een prachtige tuin en een prachtige locatie. En wat we willen doen is onze liefde voor wijn en onze liefde voor eten, dus wine en spice, dat proberen over te dragen aan andere mensen. En hoe ziet dat er dan uit? Dat kunnen cursussen zijn op het gebied van wijn. Dus mensen dingen onderrichten over wijn. Maar mijn idee is met name zeg maar, mensen enthousiast te krijgen. Over wijn, combinaties van eten en wijn. Ja. En dat kunnen we zowel voor de zakelijke markt doen als vriendenclubs. En zijn jullie tevreden met het resultaat? Ja, we zijn er heel tevreden over. Het is echt we vinden het een geweldige keuken. En het past ook precies bij de dingen die we wilden. Ik vind het wel leuk hoe jij mij vandaag de hele dag op sleeptouw neemt door het Limburgse heuvellandschap. Van Amsterrade zijn we naar Landgraaf, van een boerderij naar een heel strak huis. Dit is echt iets heel anders. Ja, zoals je ziet is het een wereld van verschil waar we juist geweest zijn. We zijn bij de familie Pelzer en de familie Pelzer heeft een heel strak architectonisch huis. En toen de familie bij ons kwam,
is Maurice ook op locatie geweest hier. En heeft gekeken samen met de klant naar hoe kunnen we deze ruimte zo praktisch mogelijk invullen met alle wensen die de klant heeft. Waren er specifieke wensen? Nou, er waren hele specifieke wensen. Meneer en mevrouw wilden heel graag een kookeiland. En er is eventjes overheen gegaan, er is gepast gemeten om toch dat eiland gerealiseerd te krijgen. Uiteindelijk is het een schiereiland geworden met een complete grote kastenwand waar en de apparatuur en gruwelijk veel bergruimte in zit. En daarnaast natuurlijk ook nog voldoende leefruimte om die keuken heen. Ja, nou is er één ding wat mij ontzettend opvalt en dat is toch wel een hele bijzondere wand. Die wand wordt een onderdeel van de keuken. Door er niets neer te hangen zou het heel kaal zijn, maar door er een soort Italiaans stukwerk op aan te brengen, leeft die wand en wordt die geïntegreerd in het keukenverhaal. Deze keuken heeft ook een aantal specifieke details, toch? Ja, zoals je ziet hangt er een plafondunit als zijnde afzuigkap. En daarnaast zie je de energiezuil. Om toch het eiland en de keuken op zich van stroom te voorzien. Wanneer je bijvoorbeeld een staafmixer hebt die in een pan soep bijvoorbeeld gebruikt wordt, zou je in deze situatie over de spoelbak met je stekker en die kabel moeten, wanneer het stopcontact in de muur geplaatst zou worden. Dus in overleg hebben we gekozen om het zo praktisch mogelijk te maken en een energiezuil tussen de kookplaat en de spoelbak in te plaatsen. Echt ook een gezellige keuken zo, hè? Het is een hele gezellige keuken. Ja. Wat vindt u nou het mooiste aan de keuken? Wij vinden heel mooi dat hij zo strak is. Dat wilden we ook graag. En wij hadden graag een kookeiland. En wij wisten niet of dat mogelijk was. Maar toen is de adviseur hier naar ons toegekomen. Heeft gepast en gemeten. En toen is hij uitgekomen op het schiereiland. En ik moet zeggen, wij zijn er hartstikke blij mee. Want het heeft heel veel ruimte en dat hadden we niet verwacht. Nee? Nee. We hadden gedacht dat het toch iets enger, de doorloop iets enger zou zijn. Maar ja, dat valt allemaal heel goed mee. Waar je me nu toch weer mee naartoe hebt genomen. Een prachtige route, weer door die heuvellandschappen. Heerlijk. En weer iets anders. Ja, het is een hele strakke keuken ook. We zijn hier bij de familie Feijen. Een hele strakke keuken, hoogglans, greeploos, met een wit blad. De vorige keer heb ik ook gezegd inderdaad wat is trend op het moment. Trend is witte keuken, wit werkblad. En hier ook een heel strak huis en daar hoort natuurlijk ook een hele strakke keuken in. Ja, wat ik hier toch wel heel bijzonder vind is zo'n lekkere knalkleur. Ja, de achterwand die knalt eruit, is ook het eerste wat opvalt wanneer je de keuken binnenkomt. En er is voor gekozen voor deze geel-groene kleur om de keuken nog beter tot zijn recht te laten komen. Het krijgt een hele frisse uitstraling en het ziet er iets sprankelend uit dan wanneer je een standaard witte of een standaard grijze achterwand neemt. Weet je wat ik dan wel leuk vind, is dat door die knalkleur komen deze pitten, die toch wel echt heel bijzonder zijn, die komen dan echt heel goed naar voren. Ja, we praten ook niet echt over een kookplaat, maar hier hebben we de pitten geïntegreerd in het werkblad. Je hoeft dus geen roestverstaalde vangschaal schoon te maken. Het enige wat je hier hoeft te doen is met een vochtig doekje na het koken even rondom die pitten en je blad is schoon. Toen we aan dit project begonnen, was een van de vereisten dat het koken en het spoelen op dezelfde plek zou blijven staan. Dat er iets minder installatiewerk verlegd hoefde te worden. Een uitdaging was het om deze hoek zo functioneel en zo mooi mogelijk te maken. Nou, we denken dat we er samen met de familie Feijen in geslaagd zijn om er een super plaatje van te maken. Want je traditioneel spreekt over een binnenhoek, dus als je een L-keuken hebt. Hier leende zich de ruimte ervoor om er een buitenhoek van te maken en die ook helemaal vol te bouwen met halfhoge kasten. Waarom halfhoog? Omdat dan die kastenwand iets minder op je afkomt en de ruimte, die diepte, dat je die toch tegen die muur aanhoudt. Dankjewel voor deze ontzettend leuke tour door het Limburgse landschap, maar natuurlijk en vooral langs de mooie keukens. We gaan zo naar Intratuin en naar Therme 2000, maar ik moet denk ik even mijn neus snuiten, zo ik ben een beetje verkouden. Nee. Heb je daar niks voor?
Misschien een stoomoven? Ja, dankjewel voor het aanbod, maar toch maar niet. In een oase van rust in het pittoreske Valkenburg vind je wellnessresort Therme 2000. Ontdek hier de verzorgende werking van het thermale water uit eigen bron en hervind nieuwe energie. Het Bourgondische leven is nooit ver af. En dat gecombineerd met de prachtige Limburgse heuvels zorgt voor een uniek kader. Nou, restaurant Puur is speciaal, omdat het een hotelrestaurant is. Natuurlijk dineren onze hotelgasten hier. Maar het is ook toegankelijk voor gasten van buitenaf. En het is hier culinair genieten met een panorama-uitzicht die je nergens anders vindt. Dus dat maakt het op zich wel speciaal. Vooral, we zitten nu in de winter, dus als je hier in de zomers mooi op het terras kan zitten, dat is genieten. Dat is totaal beleven. Nou, we voeren een hele culinaire keuken. We proberen onze gasten altijd een beleving te geven met getrainde bediening, maar ook met koks die in de keuken werken. We proberen altijd een mooie culinaire kaart neer te zetten. Maar daarnaast zijn we ook een keuken die heel goed rekening willen houden met dieetwensen. We kennen in principe alle dieetwensen. Dat hoort erom dat je in een wellnesscentrum kookt. Dus van vegetarisch tot bepaalde diëten, maar ook heel erg gericht steeds meer op lifestyle eten. Omdat we steeds meer een lifestyle bezig zijn met levensstijl. Dus dat is voor Restaurant Puur ook heel erg belangrijk om daar de hotelgasten in te voorzien. Maar ook voor mensen van buitenaf die gewoon met een goede levensstijl bezig willen zijn. En met onze eten willen we natuurlijk ook uitdragen dat wat je eet, dat het ook iets met je doet. In plaats van alleen culinair is. Dus het is heel divers. Scampi, bak, flambeerde pernod, kleine groene sla, of tomaatje. Laat je smaak. Dankjewel. De kaart verandert met de seizoenen mee en biedt tevens enkele heerlijke verse streekgerechten. Meer info over Restaurant Puur vind je op tvl.nl. Nou, vandaag gaat het dan gebeuren. Vandaag gaan we de aangeklede kerstboom uitreiken. We hadden een prijsvraag en de hoofdprijs, is een volledig aangeklede kerstboom die ik bij de mensen thuis ga maken. Nou, de prijs dit keer is gevallen in Landgraaf. Bij wie? Ga ik nog niet precies vertellen, want we willen mevrouw gaan verrassen. Het enige wat ik nu moet gaan doen is een kerstboom uit gaan zoeken en de decoraties. De kerstboom die ik ga uitkiezen, dat wordt dit jaar geen echte. Ik ga voor een kunstkerstboom, want ik ga iets heel speciaals maken. Als je kijkt naar de kerstverlichting, dan zien we dat de clusterverlichting die hier hangt met heel veel lampjes en ledverlichting heel erg populair is. Maar ik wil wel meer nostalgie hebben, dus ik ga gewoon voor de kaarsverlichting. Nou, nu moeten we alleen nog de kerstversiering gaan uitzoeken. We hebben 5 verschillende thema's. Nou, eens even kijken welke we gaan kiezen. Het eerste thema is een heel gezellig en heel kleurrijk thema. Dat is een keuze. Het tweede thema is heel natuurlijk met wit en groen accenten. Het derde thema is wat moderner. Dat is wit met donkerblauw en koper accenten. Je kan natuurlijk ook kiezen voor een traditionele kerst. Maar ik kies voor de nostalgische en romantische kerst. Op dit moment zien we dat de trend echt weer is ouderwetse kerstballen terug in de boom. Nou, ik heb hier gekeken, wat vind ik nou mooi? Ik vind het roze mooi bij romantiek. Wat paarse accenten erbij. En dan zo'n oestertint, dat geeft toch een beetje die landelijke sfeer eraan. Wil je nou echt romantisch maken, dan vind ik het ook wel weer mooi om met dit soort rozen erin te gaan werken. En buiten heeft het gesneeuwd, daar wil ik ook een beetje naar binnen gaan brengen. Ik wil binnen en buiten samenbrengen, dus ik ga er ook wat sneeuw bij doen. Nou, wat wil je nog meer? Een besneeuwde kerstboom vol romantiek. Daar gaan we dan mee verrassen. Nou, dit is het huis waar de winnares woont en ze heet Lucienne. Dus kijken of ze thuis is. Goedemorgen.
Goedemorgen. Hey, goedemorgen. Ik ben van de Intratuin en ik kom melden dat jij de kerstboom hebt gewonnen. Super, Ja? super, heerlijk. Ik zal je gelijk voor, ik ben Hoi, Romeo. ik ben Lucienne. En ik heb van allerlei spullen voor je meegenomen, dus ik heb een hele bus. Jongens, kom maar met die spullen. Oeh, kom maar binnen. Had je verwacht deze prijs te winnen? Nee, helemaal niet. Want ik denk Ligen en een kerstboom dat is natuurlijk meegenomen. Ja, ik heb nu zelf een kerstboom meegenomen die helemaal in de stijl van nu is. Een beetje de romantiek, de gezelligheid van vroeger, een beetje nostalgie. Op dit moment ligt er buiten sneeuw. Dus ik wil eigenlijk ook met een beetje sneeuw erin gewerkt. Is dat een stijl die bij je past? Ja, helemaal. Dus als je hier rondkijkt, het is hartjes, romantiek. Mijn dochter gaat volgend jaar trouwen, dus Dus wat dat betreft hebben we... helemaal super. Dear Santa, I've got a Christmas wish. Nou, dit jaar is de trend eigenlijk om met een echte kerstboom te werken, met de echte geur. Maar ik wil een speciale boom gaan maken waar de sneeuw op komt. En dan is een kunstkerstboom ideaal. Hij laat ook geen naalden vallen. En als je hem gaat uitvouwen, dan doe ik dat op een speciale manier. Achterin vouw ik de dunne takjes, zoals deze, die vouw ik zo wijd mogelijk uit. Zodat dadelijk het centrum van de boom heel erg gevuld lijkt. De takjes vooraan, deze, die ga ik uitvouwen eigenlijk als een handje. Dus dat ik op deze manier... Wat ik nu ga doen, eens kijken. Zo. En wat je gaat krijgen, is dat je dadelijk hier een boom krijgt met allemaal handjes aan de voorkant. Op deze manier. Dan gaan we dadelijk de lampjes opzetten en dan gaat er sneeuw overheen. En wat je dus gaat krijgen, is dat je een boom krijgt met allerlei lagen. En dan geeft eigenlijk dat hele romantische, besneeuwde kerstboomsfeertje. De boom is uitgevouwen. Je ziet heel mooi die lagen. Nou, bij deze heb je twee soorten takken. Je hebt van deze takjes die heel dun zijn. Die zijn voor de vulling, dat je niet door de boom heen kijkt. En hier heb je wat dikkere naalden, waardoor die er heel echt uit komt te zien. Dit is de gelaagdheid. De volgende stap wordt de lampjes. En ik zei, het wordt een nostalgische boom. Dus ik heb hier verlichting. Ik ga met kaarsenverlichting werken. Mooie kaarsjes, zoals deze. Lekker ouderwets. En wat we gaan doen, we hebben die handjes uitgevouwen. En op elk handje komt dadelijk één zo'n kaarsje. We kunnen nu de lampjes aan. Eens even kijken. Zo. Volgens mij zijn ze mooi verdeeld. Wat er nu gaat gebeuren, nu gaan we de sneeuw in de boom doen. Dus op die handjes, om de lampjes heen, komt de sneeuw. Dat gaat een heel speciaal effect geven. And Santa, if I could ring your bell, it would be really swell if he's there on your sleigh tonight. De basis is nu gelegd van de boom. Zoals je ziet is het een hele mooie gelaagde boom geworden, waar ook al die plakken sneeuw op zitten. En die plakken sneeuw geven ook een stukje rust in de boom. In het begin denk je misschien wordt hij wel te druk, maar om die regelmaat erin te houden, zie je dat het heel rustig wordt. Dan gaan we met de kerstballen werken, dan kan je kiezen. Er zijn 4 verschillende soorten trends. Je hebt hem heel kleurrijk, dat mag deze kerst. Je hebt hem helemaal spierwit, want dat is ook echt een populaire tint op dit moment. Of je maakt hem wat landelijk, met rood tinten erin, bruin tinten. Dat zou ook heel goed passen bij de sneeuw. Nou, ik heb hier gekozen om een hele romantische boom te maken. Dus ik ga voor de kleuren roze, een beetje paarsachtig met een oestertint erbij, waardoor je echt die warme gloed gaat krijgen. En wat we gaan doen met de ballen is, ik ga ze niet gewoon weer onder aan de tak hangen wat we normaal doen. Maar ik ga er trosjes van maken. Dus ik heb hier zo'n ijzerdraadje. En dan hang ik bijvoorbeeld, zoals hier, 3 ballen aan. Dan krijg je zo'n trosje. Dan kan je ervoor kiezen om ze alsnog onderaan de boom te hangen. Dat geeft ook een heel leuk effect. Maar ik ga het anders doen. Ik vouw even het ijzerdraad zo bij elkaar, dat ze niet meer van elkaar af kunnen. Dus op deze manier. En dan draai ik hem om. En wat we dan gaan doen is, dan prik ik hem hier door de sneeuw. Even kijken, zo. Dat het ijzerdraad aan de onderkant eruit komt. Op
deze manier. Je ziet hier dus 2 van die draden. Die trek ik naar beneden en dan draai ik hem zo nog heel even vast. Nou, ik werk altijd stap voor stap. Dus eerst de lampjes, toen de sneeuw, daarna de ballen. En dan wordt het nu tijd voor de echte romantiek. En daar heb ik zo'n roos voor gepakt. Achterop zit er zo'n klemmetje. Die kan je heel makkelijk vastzetten. En dan moet je eens kijken wat voor een effect dat geeft als je zo'n roos zo bij die sneeuw vastzet. Nou, Lucie, hoe vind je hem zo worden? Ja, prachtig, echt. Ja? Geweldig, ja. Maar ik zei al, ik ga een landelijke romantische boom maken. De romantiek komt er al in. Het landelijke mis je nu nog een beetje, omdat het allemaal glans is. Ja. Dus wat ik nu heb gepakt zijn van deze rieten klokken. En die gaan we er ook bij doen. Dan moet je nou eens kijken naar het verschil. Nu zie je dat hij echt wel een beetje bling-bling is. En door zo'n klok wat dieper in de boom te hangen, zie je dat je heel erg die natuurlijke, landelijke sfeer gaat krijgen. Zie je dat? Ja, prachtig. Zo, nou, ik heb eigenlijk volgens mij alles erin zitten wat ik in gedachten had. Je ziet, het is een hele romantische boom geworden met al die laagjes. En ook met die natuurlijke materialen erbij. Geeft toch een beetje die landelijke sfeer. Hoe vind je hem geworden? Super mooi, echt geweldig. Ja. Het enige wat ik nou nog mis, en dat zie je ook buiten, als het dan 's nachts gevroren heeft, krijg je een beetje frost overheen. Dus wat ik als laatste altijd nog heel even doe, is een klein beetje van die poedersneeuw. En die doe ik heel iets zo over de ballen en zo. Zie je dat? Ja. Dan krijg je eigenlijk het effect hier als het frosten. Nou, ik wil eigenlijk aan jou vragen, wil jij er nog gaan doen? Zeker. Want je denkt dat we er bijna zijn, maar dat zijn we nog lang niet. Oh, spannend. Lucien is nog lekker bezig met de poedersneeuw bij de kerstboom. Maar ik ga er nu even wegsturen, want deze kerst horen gewoon echte kerstplanten erbij. Ja, we zijn natuurlijk ook een tuincentrum, dus daar gaan we ook echt met planten werken. Dat is de trend van dit jaar. Ik heb wat planten die van buiten naar binnen gaan en ook wat kamerplanten. En je zal zien, juist door het toevoegen van die kamerplanten maakt de kerst net even wat specialer. Zo, de skimia zet ik hier bij de stopcontact dat het een beetje weggewerkt is. Ook weer zo'n buitenplant die naar binnen gaat. En als je zo rondkijkt, volgens mij hebben we echt wel die landelijke winterse romantiek naar binnen gehaald. Dus het is tijd om Lucien erbij te halen. Geweldig. Ja, vind je het mooi? Ja, echt. Wauw. Ga ervan genieten. Wij gaan er weer snel vandoor. Oké, hartelijk dank. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Zo Melissa, volgens mij hebben we iemand heel erg gelukkig gemaakt. Hoe vond je het vond jij om te helpen? Ja, het was echt leuk. Ja? Ja. Ik vond het ook heel leuk. Je hebt me ontzettend goed geholpen. En wat denk je, zullen we het volgend jaar nog een keer doen? Ja hoor. Volgend jaar gaan we het weer doen. En wie weet bent u dan de gelukkige. Bedankt voor het kijken. Dit was TVL Lifestyle. Partners van TVA Lifestyle zijn Goergen, Thermee 2000, Intratuin en LDA Moda.